Terug in Rimburg, gemeente Landgraaf, bij de eindselgangersoptocht van 2016. De tweede editie. Volgend jaar zitten we in de gemeente Gulpen-Wittem in Mechelen. En je kunt nog opgeven, wilt je de eindselgangersoptocht in nog dorp. Heb je minder dan 1111 inwoners. Dan kun je deze figuren voorbij zien komen, zoals nummer 74. Kumtjer of Kumtjer niet. Kumtjer of Kumtjer niet, praktisch die J in dat Kumtjer. Kumtjer wel, of Kumtjer niet. Dit is Ittervoorts, dit is Jan Huiskes. Ja, de vraag is of er Ah, dat kunt. Kunt of kunt er niet. Ja. Jägermeister in het Vogelhuisje. Ja. Met de glaasjes zit lieg. En dan kunt er net ding. Dan kunt er net ding. Het Jan toch pech. Dan kunt er niet. Want een Jägermeister met dit weer, dan weer toch wel even op. Je kunt ze veelkens wel huren, hè? Ja, de vogeltjes en de... Lekker. Maar Ik dacht dat ik niet inschenken. Ook neven de weg zien ze een beetje... Ja, met een hij beetje van wacht. misschien hij de vlugel moeten pakken. Dat is al zo'n vlugel. Dat was misschien iets... Of de Jägermeister in zijn uitdossing zou herjagen moeten zien. En bijvoorbeeld. dan Nou is het... pakken we hem even niet. nee. Of we missen iets actueels met Ittervoort. Of wat wij we snappen niet het. weten. Dat kan ook natuurlijk. Of we begrijpen het wersende keer niet. Dat kan natuurlijk ook. Dat Hè. Dat stuur ook even achteraan in schoot dan. Ja, deze dames hebben toch begrepen dat er niet kunt. Komt je wel, komt je niet. Tja. Gelukkig is dit de techniek voor niks. Nice. Helaas is onze monitor nog een keer uitgevallen. Misschien kan de regie nog voor wat hulp sturen en wat hulp zorgen. En ons vertellen of we nummer 74 in beeld hebben. Ik denk het wel. Sturen wel. Mag ik het hopen? Ik denk dat we nummer 74 in beeld hebben. Ah, Jules de la Tourette. Ja, Bino, kikken. En Ruud Klein is erbij, ja Ruud. Dit is van de kou, dit gerazel. En die liggen in het café in de garderobe, toch? Dat best zo wel, bijna. Nog 30 meter, dat best wel. Ja. Volgend jaar werd toch? Dankjewel voor het meedoen. Volgens mij is het kort, hè meneer, het is kort, hè? Ja, dat is echt heel koud, ja. Hij vergrond even nog een gans warm café in het organiserend dorp van volgend jaar Mechelen naar de jury. Waar ik me van afvroeg, jury, hadden er winnaar al voorbij zien komen vanmiddag? Ja, ik had hem gezien. Och, wat een geweldige optocht. Nou, 80 hebben we er gezien. Maar voor mij zit er winnaar erbij. Ik had hem gezien. Dan met de ganse... Geweldig. Wie komt ze op het idee? Nou, maar ja, goed, er zijn er nog 30 te gaan. Ik ben benieuwd. Maar voor mij is ze daar langs geweest. En ik vind het ja geweldig dat hij dat zo allemaal gans alleen doet in de Einzelgängeroptocht. Hè. Geweldig, een one-man show op een straat. Ja, het is prachtig om te zien. En ik ben benieuwd wat er nog allemaal gaat komen. Nou, Ruud, ik ga wel gauw kijken, hè. Terug naar dich. Hoi, Adie. Ik ga net precies metgekregen wie de favoriet nou was van de jury. Maar blijf vooral metschrijven door in Mechelen en strak vanuit aan de punten. Die hebben we natuurlijk met in de eindrangschikking. Durg met de optocht, top nummer 77 volgens mij. Hè? Ja, zeker. Vuur. Ja, dat was een beetje de vraag van... Vingen de mensen met z'n allen, want het gaat natuurlijk om een ziekte. Gilles dat eruit. Kent ze door dan op zo'n manier leuk met hem gaan. Ik vind het leuk bedacht, maar ja. Wat er, hij is heel leuk. Hij zit er prachtig goed. Ja. Maar dan mist hij ook nog een stukje context. Hoe Ja, je het precies. geplaatst. Ja, Dan is het vaak inderdaad het gauw.
om een grap weer van ziekte te maken. Maar hij ziet er wel prachtig uit. Ja. 77, hij zorgt hier voor de wagens en de groepen in deze Einzelgangeroptocht. En dan komen ze voorbij door Piet Willems uit Schinnen. Ja. Die zorgt hier voor de wagens en de groepen. Ja, want die mogen dit erin, hè? Nee, die mogen niet meedoen. hè. En ze drinken ze dan toch een plekje in de Einzelgangeroptocht. Fantastische wagens zijn er bezig. Schoenen groepen. Beste regie, we hebben nogmaals hulp nodig met de monitor. Want we zien natuurlijk niet echt Maar wat de mensen toes zijn. En de optocht in de optocht. Ja. Nee, zeker niet. We zien het. Gaan we naar de thuiszorg? Ja, Anno, Thuiszorg anno 2016. De man met een oesverkoop. De thuiszorg is gestopt. Ja. Ze waren ook helemaal voor 17 euro schoonmaken, mijn moeder. Niemand meer. Helemaal wegbezuinigd. Mijn moeder nog schoonmaken voor 17 euro. Wie biedt er nog meer? Ze maakt ook helemaal niks vies, hè. Ze maakt helemaal niks vies, mijn moeder. Ze is zo schoon als maar wat. Gaat iemand voor 17 euro mijn moeder schoonmaken? Zing man in de bench. kost dat tegenwoordig 17 euro? 17 euro is een slemsje. Nou ja, dat is heel actueel. hè, Thuiszorg Dat, doet er niks meer mee. want het voor speelt 17 natuurlijk. Hè, euro mag de je nog zorg, de schoonmaken, bezuinigen en hoor. Ze maakt ook helemaal En niks dat vuil, hè. inderdaad 17 euro kost, dan zien ze die ze door inderdaad op een bezuiniging zitten wie lang dat ze er aan Die rotzooi. Wat? om te kennen verschonen. De man in de bench in de oesverkoop. In de actualiteit. Hey, deze mensen heb ik eerder gezien. Het is Ja, oké. Ja, natuurlijk. Daar is hij. nog kennen we hem, hè? De dubbelganger. Ja. Verhandig al eens een keer, je ziet ook best al eens met je weg. Toen was een dubbelganger. Ja, en no pas snappen de mensen dat. Oh! Het is ook bij ons beland nu. Dank je. Dubbelganger. Ja, oké. Ja, De Esther. ja. Ja, ik vond hem... ja. Dat is het vullen van een iets kleinere oppergroente. Dan kent ze het weekend kent ze allemaal het weer. natuurlijk. Ja, Zo, ja, ja. Net op de sluiten, maar dat zou ik kerk gewoon geen lessen geven met 4 kilometer. We zijn hier in Koel en ik ga me lopen strikken. Ik udder. Wat te strikken en dan? Ik udder. Ja, ik stommerik. Oké. Ik ga me Het is een woordgrap. Ja, ik ga me laten strikken, wil zeggen. Ik ga me laten... Ziet er niet uit, wat eerlijk is hier. Laat zich de udder laten strikken. En gebreide strikken is breien. hè? Ja, strikken is breien. Wat vindt ihr ervan? En wenn sie dich übrigens für kennen strikken, dan haben sie dich für de kar kennen spannen. Ah, op die manier. In het Schinveld hebben ze een geet met een gestrikt udder. Ja. De hoergeet. De hoeigeet. De hoergeet. De hoeigeet. Is dit jaar in Duitsland geland Ja. Oh, en gevonden. Boe. En we komen bij een kerhoete achter. De udder gestrikt. Ja, dames en heren. Dames en heren. Heb je hem gehaald dit jaar? Heb je hem gehaald, de poster? Wat vond je ervan, hè? De meningen worden get verdeeld erover, hè? Maar toch wordt het zo, hè? Ja. Wat de lui zachte wordt, is gaat dreuvig en de kleuren zijn een beetje minder. Ik heb dit jaar gebeld met de provincie en met zijn krachtcompagnie. En voor 2017 kan ik de poster 2017 onthullen. En vandaag, dames en heren, in Limburg exclusief de vastelovens poster 2017 van Limburg. Dat is leuk. Dames en heren, die jongens en meisjes, De kumpen. we zijn er ontzettend kruid op. De vastelovens poster 2017 Limburg. Alaf! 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 Hanken me overal op.
in de woonkamer, op de slaapkamer en de vastelavondsposter. Vastelavond. En die moet het aan jou drinken. De vastelavondsposter. De poster. Nee, dan niet gezongen, hè, Robert Bux. Ja. Met de APK-finale, bij uitdruk, ja. Dit was de nummer 2 van vorig jaar. Ja. Robert Bux uit Bergen aan de Maas. Bergen en de Maas. Voor de mine? Ja, Ja, dat de Minenzee. Dat is de Minenzee, ja. Ja. Leuk. En er stond in de baas inderdaad kritiek op het poster. Het zou te dreuvig zien en hij pakt het zo op. Ja, mooi. Er zit een verrassing in zijn act. Ja. Leuk verhaal, simpel verhaal. Opnieuw de blauwe envelop. Dat is toch actueel. Ja. Ja. En daarom heb ik direct de provincie Limburg gebeld. Zijn afkomst. Het is een van de dingen die ons allemaal verenigt, hoor. Het betalen van belastingen. Ja. Maar deze gaat weer over de boksen, de belastingboksen. Maar meer de belastingboksen. Dus de blauwe Box envelop 1, is 2 voorbij. of 3. Maar dat geldt niet voor box 1, 2 of 3. Zij showt de boksen net. Goed gevonden eigenlijk. Ja, boksen. Dit is het Sylvia Roberts. Goed Landgraaf. Sylvia Roberts. Oké. Met een beetje geluk is het volgend jaar nog strakker. En dat komt niet omdat het gekrompen is. Ja. Dat zal ik het zeggen, hè? Strak in de lak is het. Annemie Diederen, Oetput. Is strak in de lak. Strak in de lak. Ja, strak in de lak. Ja, denk ik wel, hè. Met een beetje geluk volgend jaar. Nee, maar volgend jaar is het nog strakker. Ja. Hoeft er niks meer te doen, hè. Strak kopen neem ik aan, hè? Wat zeggen ze? Moeten ze strak kopen neem ik aan. Ja, nou, ik kom op een ander Gewoon genoeg dat ze niet netjes werden, hè? Ja, dat zit het wel echt. Maar zal ik dat zeggen, hè? Juist, ja. Hallo. Krijg ik andere. In de lak. Ik zie het even. Ik ken het Hallo. Jo brengt kleur in deze zorg. Brengt dus kleur in onze optocht. Hallo. Mooie kleur. Het is fijn gesminkt, maar juist dat het dukker truc kunt, hè, dat kleur brengen in de optocht. Dit is echt zoek. Maar het contrast met zijn pak en zijn Ja. zwart met de bord is echt prachtig. De paraplu gewoon een beetje uit, dat betekent dat er een beetje regen valt. Ja, voorbij. Maar Het hoogtepunt voorbij. die brengen het kleur in het zorg. Of het koud, snijdt. Allah. Je hoogtepunt. Eens kijken. Eens kijken het wat de hoogtepunt is dit voor hem, de Eindselganger optocht. En een 17 Ze kennen het ook, hè. En Roda. Ja, met zo'n hot kent ze natuurlijk al jou het hoogste punt door in neerzetten. Geweldig. Wat een geluk. Wederom een ladder in de optocht. Maar 100 zodra ik nummers. hier, Nee. Nummer 100, sorry. Ja, ik ben in de wacht, sorry. Jongens, als ik langs ben, hè, God, kom maar naar huis, hè. Hij zei dat is, als ik geweest was, schat je maar naar huis. Dit is het hoogtepunt van de Punt is optocht. geweest. Hij René is wel vol Kemp. vertrouwen, hè. Hij is wel vol vertrouwen. En hier hebben we de winnaar van vorig jaar. Wat dit er nou gebouwd? Zo! Het Een complete bed. Dat is Frank Hoen uit Oorsbeek. de winnaar van vorig jaar. Dag Frank. De lat ligt heel erg hoog verplicht dit jaar. Eén ding, hè. Ik word niet schuld, hè. Het wordt de jury, hè. Want die beetje aan de kant, het gaat weer gevaarlijk weer. Kom je best doen, Kijk hè. het strakker, hè. Aan de kant allemaal. Gewoon voor, hè. Weet je wat hadden ze gedacht? Oh nee.
is de lateleed bij Ja, Frank toen Hoede. had hij meer aandacht besteed aan de ingenieuze constructie. Het heeft het allemaal gemaakt. Ja, de lat die dat toch niet helpt. Dus hij let de lat hoog. Ja. Ook niet te hoog. Dan komt er Frank nog een keer Ik aan. ga eens even kijken. Frank, het was precies hetzelfde aan voor de vorig jaar. Zo van herkenbaarheid. Herkenbaar. Ja, goed, hij speelt natuurlijk met de actualiteit. Dat heeft vorig jaar gewonnen. Dus niet meer actueel, niet echt actueel, maar wel een gegeven. Ja. Hey, Frank. De jury. Ja, zie. Ik ga er niet erbij. Zie. Op zich het uit als het zelfs vorig jaar. Want vorig jaar heb je de bank overvallen. Toen viel hij over zijn bank heen en dan valt hij niet over een bank, maar op een bed. Ja. Nee, maar ik snap dat het ook heel moeilijk is. Ik huur een Indiaan. Ja. Laten we eens even tot dicht bij de kind, zoals hij meer over vertellen. Zullen we even kijken hoe Ja. het uit, hè? Indianus is aan binnen toe. Ja. Ja, het is... het is wel een beetje showy natuurlijk. Ja. Het mag een beetje schuddig zien. Het is tenslotte vast. Het is ook een woordgrap, binnen toe is er binnen toe in die anus. Ja. Ik was zo ook trots zien op zo'n Deelnemer. dat is Mooi. Ja. Ja, we hebben het gezien. Ja. Mooi. Ja, de eerste keer. Hè. Ik kan ook onbeperkt padden. Tja. Ja, de werd natuurlijk overstroomd met allerlei aanbiedingen. Wat ze allemaal gratis alles nieuwe Ziggo. Tegenwoordig ligt het wel alsof ze met alle kortingen en aanbiedingen eigenlijk niks meer betalen hoeft. Maar hij had geen provider nodig om te bellen. Hij had gewoon fietsen bellen. Dag Ger. Ger Vrome. Je kunt onbeperkt bellen en de werd toch gewoon. Fantastisch. Bel ze. En voor het duurt? Nee, dat is er niet meer bij. Nee, ja, want dan hadden je tuurten, weer met plastic tuurten. Je wil. Huh? Ja, heen natuurlijk. Ja. Nummer 90 zien we. Nummer 90. Plastic tuurten, weer met. Plastic tuurten. 10 cent betalen, dat doet niet op. Moest je voor betalen, hè? Ja, 3 cent hè. En dan zie je wie een minstokje wenningsdier is. Door de supermarkt nemen we allemaal de thuis met. Ja. Maar voor de rest nemen we nooit een... Ja, dat zegt die van mij. Ik moest net gewoon 5 cent voor een kartonnen, voor een papiertransactie betalen. Ja, dat moet ik eens nog, want die Tom doet net alles. Ja. Met zo toevallig of dat. Zou dat toch moeten Ja. stimuleren? Tom? We schakelen over naar Tom. Ja, ik weet er echt niks van. Dus, Nou, maar ben ik eerst de heel zak- veel de zak. Ja. Hadden je een plastic tuurten, voor me? Nee? Pierre Giese uit Ja, Noorbeek. dat is tuurten meer tegenwoordig. Ja, dat is niks maar die meer. vrouw die betalen ook die 10 cent niet, maar nee, dan zeggen ze, ja, doe maar je, doe ze maar. Jongen, dit is toch allemaal je daar is. Hadden je een plastic tuurten voor me? Nee? Nee, hadden je een plastic tuurten voor me? Ja. Nou, dat is pas een watje. Maar ja, mensen natuurlijk de nu nu al allemaal aan de internetverkoop has, dan jaagt ze met de tuiten natuurlijk Jans voet. Wat een watje kunt doen. Nee, wat aan het tuutje. Maar ik zit achter hem. Wel tuuten, maar er zit nog het tussen. Wat een watje. En nou zien we wat een watje dingetje. Hè? Ja. Vorig jaar was dat toch gaapnaast. Als je even zo de man ook weer een bekijkt. hele prachtige kom ook. Hè? En ook dat vind ik... Het zijn
traditionele Einzelgänger. Geen woord, Nee. alleen in de blik. Heel simpel. De eenvoud. Wat een watje. Ja. En door met de plastic tuten. We zoeken net iemand die de plastic tuten aan het zoeken. Waar ze nou wat in huizen. Volgens mij huren die erbij. Dat is Ans Berendsen, voor het Tuutje Landgraaf. Oh, door maar vergaat duurt het ze weggaan, dan vernoemt duurt het ze fun. Ja. Een tuurtje eraan. Ja. Mooi kostuum. Also, liebe Leute, wir sind Volgt het heel snel erbij. Ja, het ligt wel alsof ze een beetje bennetje te rijden. Ja, door de regen, ja. Er is hier geen gaten meer, dat moet ik zo zeggen. Het Angela Merkel. Nee, verzagen niet. Dank je. Zo'n goed stuurtje van de kleine lolly. Ja, dann schaffen wir das auch. Jawohl. Ja, dat is natuurlijk heel erg actueel. Also, ich bin die Bundeskanzler von Angela Merkel. Deutschland. Ja, was Ich zegt ze? hatte eine Lücke in meinem Wir schaffen Terminkalender, das. deshalb bin ich hier. Hier kann ich frei sprechen, liebe Leute. Also, ich hatte bei euch im Fernsehen den Ronald Gippard gesehen mit Mark von Vught. Ein Wissenschaftler, die haben festgestellt, dass ihr Männer oder dass wir Leute noch immer ein prähistorisches Gehirn haben. Und weil wir ein prähistorisches Gehirn haben, denken die Männer mit ihrem Schwanz, aber wir Frauen denken mit unserem Gehirn. Deshalb müssen die Frauen am Ruder, die Hillary und ich, und dann schaffen wir das auch. Ook actueel natuurlijk, wat veel ook gezegd wordt. Angela Merkel, met het kader van de vluchtelingen, weer schaffen dat. Maar wat heeft hij nou in de heng? Want het is me niet helemaal... Het zijn hersenen. Hersenen. Het pleit ervoor dat de vrouwen de macht kunnen nemen. Omdat vrouwen echt met hun hersenen denken. Ja, de mannen denken en de mannen meer. met de komkommer. Kom maar. Ja, nee. Kom maar. Ja, kom. Het was een heel verhaal. Oké. Het glazen plafond. Misschien mogen ze tegen die mensen zeggen dat ze niet neer van eind binnen moeten komen. Het is, Het sluit nergens op. hij sluit nergens op. Ja, Ja. Veldraaf. Veldraaf, 99. Maar hij nog een met. Ja, en ik huur ook niks, hè? Nee. Sluit nergens op. Sluit nergens op. Ik weet het maar. Het sluit echt nergens op. Nee, het sluit nergens op. Deze mensen is Nee. ram van de kaart. Hand van de kaart. Van de kaart. Dat is de koning, dat is tong op de kaart, maar dat is nou de ram vanaf. Ja. Ik wil er geld vandaan. Route koning of suppenkoning? Allebei. Ram van de kaart, mooi gemaakt. Van de kaart, ja. Ik wil geld voor de kade. Ja, Ik krijg het. midden door Limburg hebben we een Romeinse weg. Ja. Oké. Dus deze Romein is niet de weg kwijt. Nee, hij heeft hem net gevonden. Christian, Hoe is de weg? gladiatoren. Ik zie ben de weg kwijt. Ik zoek de weg. Dus die kan Hier gaat uit naar Kullen. Ja, genau. Rechtdoor, rechtsaf. Genau. Dankeschön. Colonia. Via Uber-Palenberg. Die is Colonia über Pallenberg. De route is uitgestippeld. Ja. Alla. Hallo. Alla. Waar is die weg? Waar Ik is ben de hem weg? kwijt. Ja, hij heeft wel mooi gemaakt. Waar is die weg? Ik ben een kwijt. Ik ben hem kwijt. Kijk, ik heb nog Romeinse munten. Oh, dank je. Het is niet gelogen. Ik zal even zijn gelogen. Mensen op een keer. Romeinse munten. hè? Zien we nou aan de laatste van de opdracht ding, is toch? Weer. Dit? Komt er nog geen achteraf? Nee, dat komt niet heen. Dit is het einde. De Halle. En de helle. Dus ja, tussen de stevig. Het is de Halle. En de halfstarke zagen we ook wel. En een drol op de stoel te Ja, zien. het en een helle stoelgang. Ja, dat is lastig hè, als je een harde stoelgang hebt. Ja.
natuurlijk wel een beetje jammer zo bij meerdere. Die heb je dan een keertje met een heel goedkoop aangeprint of zo. Dus als er net gaat meer van Max, die zo'n Duitsblauw tegeltje of zo, dat hij het net gaat... Nummer 101. 101, wat heet hij? Even kijken op het bord. De burgemeester. En zit er hoe Dat is de vlek, klopt er met. Kijk, blij jongen. Zo. Kijk maar, die laatste zebrus. Ook een Swiss marcheerder die gemeente Verhoed. Oké. En zo komen we op het eind van de Eindselganger-optocht. Het is opnieuw niet alle 7 van Marie. Nee. Ook dummen vooral voorbij zien komen. Ja, toen zo een mist hebben, wel alle 7 Maria. Ja, is het dezelfde, hè? Nee. Is het dezelfde? De ene had ze alle 7 van Marie en de andere niet. Ook een schuurspassieerder Geit Verhoed. Geit Verhoed. Ja. Dat is ook leuk. Dat is ook leuk, ja. Dat liep alleen maar zo, hè. En dit is de Spaskapel omzat uit Bouwbak. Ja. Die slissen er op zoek af. Ruud. Ja, of we ze toch allemaal gehad. Dat betekent dat we alles gewoon prepareren voor de prijsuitreiking en voor de vlaguverdracht. Wat dat is, dat doe je zo meteen. Ik ga even 6 minuutjes onder de paraplu staan. En dan zijn we zo meteen terug voor het spannende gedeelte. Tot zo.